Goed, dames en heren, kijkers en luisteraars van Cultura TV Internationaal. Een van harte goedendag. Ik ben vandaag op pad. Het is een belangrijke dag in Suriname. U weet dat de Nationale Assemblée vandaag gaat stemmen. Men gaat kijken of meneer Bronto en meneer Noor Mohamed en anderen in staat van beschuldiging gesteld kunnen worden vandaag in de Nationale Assemblée. Mij werd gevraagd wat ik ervan vind. Bij wijze van hoge uitzondering heb ik een mening gegeven. Maar ja, mijn mening snijdt geen hout. Maar er zijn wel mensen in Suriname die hun dagelijkse brood op straat zoeken. En deze mensen hebben natuurlijk een mening. We tak naar Skapu tide. Skapu fawaka. Jurama voor zijn in TV, maar tide je tak naar Cultura TV. Favi. Ja, bij deze... Camera met dappen, dus if je lukt dappen, dan alles mee zien visie. Bij deze wil ik al mijn fans van, laat me zeggen, feitelijk de Sign in TV. Maar nu is het even Cultura TV. Die mensen van mij in Damsko. Die mensen in Poortje, Nederland, Suriname. Skapu is nu hier, Cultura TV. Meneer, mag je vraag stellen? Vandaag wordt er in de Nationale Assemblée de stem luko. Fawaka nanga Bronto, Fawaka nanga Noor Mohamed heeft demande schuldig naar de Tories als met tak dat demand doe. Vijf in het Tory dat eigenlijk, joh. Kijk, bij deze, kijk. Er is een wet. Er is een wet dat als ministers, assembleeleden, bekleders, als ze tenminste iets hebben gedaan dat op fraude lijkt, dan word je tenminste in staat van beschuldiging gezet. Dus nu op dit moment, dan moet je in staat van beschuldiging. En ik denk wel dat het parlement op de in staat van beschuldiging. Denk je? Ik denk van wel. De man loes de man? Ik denk het niet. De man steunt de man, de man rotte de man, denk je? Dat na PG bepaalt dat hij. Dat na PG en het parlement bepaalt of de man rotte. Van jouw vinding, sorry. Van jouw vinding if de man rotte de man. Kijk, als je wat hebt gedaan, if de chimang van straat die doen aan dan ben ik wat straf toch. Dus if one thing man staat in het parlement of je bij de minister, die doen aan dan ben ik wat straf toch. Zo simpel is dat. A politiek. Tja olo. No, a politiek tja olo. If je doet aan dan, ik wat straf. If a bewijs zo dat die Bronto, a bewijs zo dat Bronto de vrij. A man op pleeg nog fraude handelingen. A man op pleeg dat aan dat die. Dan a pleeg is al samen. Maar van zorgen wel dat allemaal de bepaalde zijn. Dat moet stroten toch. Skapu, akondre draai wat fascino de Wayarikba Simons Rusland dena Makti 5 in akondre da jude tapa strati 5 in strate waka. Lukono, akondre, ik ga het nogmaals zeggen. Die mensen moeten gewoon geduld hebben. Het is een jaar. Over een maand is het een jaar. Ja. Toch? Ja. Nou, een regering voor sinds Misabi in de jaren na 75, dan voor die mi icon kring, kon machti en binnen een jaar dat de man zo desreven. Dat is nooit bewezen. Dus wat ik die mensen wil zeggen, die mensen moeten gewoon geduld hebben. Ja. Die mensen moeten gewoon geduld hebben. Ze moeten die vrouw gewoon de voordeel van de duivel geven. Ze moeten gewoon geduld hebben. Het komt goed met Suriname. Oké, ik ben net zo hoopvol gestemd als jou. Je wilde nog wat zeggen? Wat ik wil zeggen? Ik zeg, mevrouw Simons is een vrouw die een beleid draait, een nonsens beleid. No-nonsense beleid. Dus men denk je dat hij een president stel teleur. Is dat toch? Een president maakt alle moeite voor stel tevreden. Dus we moeten gewoon geduld hebben voor Agoboina Kondere. Want men denk je dat hij een president
want trong een president want kon machti voor pest afvolgen. Dat denk ik niet. No een president die komt pest afvolgen. Toch? Als hij voor een gasbom sakring, ano een president zas don uno de krema gasbom. Chan betekent van sangatik ba. Alles chan betekent ba. Dus aan een president kon dat aquí abom wat die NDP regering bede, abom bede 50 kolo. Je verstaan toch? De man pour al de subsidie de man puro, met die de adore 550. Maar no simos puteka 550. Daarom meer tak politiek aan allemaal. Tabi toch? Meer tak politiek na gas materiaal kan foto, dan maar hier wa met tak wansani, dan me kan ato dat die if in een volk politiek. Ja. A kasbom sa op 550 en een simos pote 550. Abe dik bijna race. Oké. Dus daar heb ik wel paying. Maar ik zeg één ding, meneer Pengele. Ja, dank u wel. Het komt goed. Het komt goed. Nog één laatste. Oh, ik zie dat mijn cameraman al is opgestaan. Dat betekent dat we verder moeten gaan. Nog één laatste vraag heb ik. Het regent tegenwoordig. Klimaatverandering. De stad loopt onder. Wallo jari, wallo werede. Jari furu, jabi vuur, laars. Alla soort promotori. Vijfenatori. Heb je daar wat reactie daarop? Kijk, look nou. Alleen kon. If de kanalen no kring, dan moet je haal de maar op. Dan ga je dit krijgen. Maar als hij voor alleen, na alle jaren zijn dat deed. Oké. Die jaren hebben erg op je. De regering moest put gewoon wat money naar wat zee. Die aan minister voor OW, dat hij aan elkaar ook vrij, dat hij te alleen stopt. Toch? Ten 3 dingen. Dat was alleen komen bakken. Dan mij ook op alle dingen, de kanalen, de pomp gemalen, alles wat de mensen te alleen komen bakken. Dan wist alleen komen de presumo. Dat binnen seconde, binnen minuten, en wat er in haar weer bakken. Dus voor alleen Tori, we kan je regering als schuld. Mina gi no regering als schuld. Je loba regering dus. Tak mi loba regering. Na mi regering dan mag die. Oké. Dan ik mi nyande man. Ja, mooi. Maar if mi sabati de man de bezig voor zet kondre kon. Dan mi no kon, dan mo kost de man toch brada. E voor sa nego mo taki. Oké. Grantane. Skabu. Dat na mo brada. Mi ka kosuki op baka. Skabu de ja. Utakso. Lobby pa. Grantane. Kijkers, hier ben ik dan weer. We zijn ter hoogte van CAM aan de Dr. Vredmanstraathoek VCB. En ik ben een van de mannen op straat tegengekomen. En vandaag, zoals eerder gezegd, belangrijke dag, Nationale Assemblée. Daar gaat men een beetje praten over het lot van Bronto en Noor Mohamed. Maar met deze man ga ik het ook over andere dingen hebben. Niet zozeer over Bronto en over Noor Mohamed. En deze mannen zijn mannen van Sainin, dat heb ik u al gezegd. Maar ze zeggen ze maken een uitzondering voor Kulturu. En daar zijn we blij om. Omdat we uit hun mond, uit de man die is de egi moffo van de Ventaki, akondre e wakawajarikba, u abi regering Simons Rusland. Dan natuurlijk de kijkers van Sapsumanayu en dan miwantaki pichimita actie disi vijf fena kondre draitanga no. Wel na fospresi mo bige barasrana bevolker odi. Alama sami mina menem. Alama sami mina obokende mo ina media, alama sami lek menem tapasra jana VCB ook toe. Oké. We bar odi ala se Holland wispede wispefsranaide ala de lobby baradaf mi ala de mame bar odi ala de lobby sa meneme baru lobby odi. Oké. Afos presi mo bigina aksi sai aksi misoneja fa kondre drai. Wel mim takrilek fa de na wayarik ba regering di sistong ba. Simons Rusland. Om eerlijk te zijn er, as a nego er. As a nego. Maar als aan no dona a regering of sang, als aan dis ego na nga si sefa de may pagdesa ni aan. Want alas mawetang na president, disi president. Iso to regering kos dona sa ego. Mi menem takwan sani, tak butev sarana ne komoro. So. Daim aksi mi say de mek mi tak dati. Sende tak dati. Onda luko ja regering ko regering gue. Na sem sisteme te wetandete.
Dus media no met boont heeft serana moro, dat met taki. Maar menem, kom actie. Zou je denken, vanuit je schrijf je feitje, je dat straat in menem, je hustle, je maakt moeite, je series en je maakt moeite. Zou je denken, even moest tegen mevrouw Simons, meneer Rusland, meneer Adin, voorzitter van Nationale Assemblée, wat rai, even moest kijken wat rai, wat advies toch, wat rai. Sa odo rai, san de kan doen voor me kan kondre wat kaptien zo moro betere. Oké. Afos president man bigi stop a corruptie na kondre. A corruptie na daarom ik wan kondre ne draai. Omdat a corruptie lai furu na kondre ja. Fufure juist de man sam luka kondre bon, sam meka kondre draai bon, na juist na de man dat te blunder in de sandati. Luku va kondre draai mi barada is repesi takasa nego, no manja no mate mi takasa nego. Make them a focus more op de bevolking. Make them a focus more op de natuur. Make them a focus in a binnenland. Make them a focus op de straat. Als een nego in veel op het systeem de, is er best dat als een nego handel. Een nego, en ook dat die na are keren die is doen, make een nego. Want we suma kons doen, na zijn pina o tan pina ja. Look one voorbeeld van brede op prijs ja. Is dat het ook? Afro no maar doen niks. A vrouw de matak de vuile was de mij porno no ja. Isabi toch? Alla rekeren die kost de weer als een smoesjes dat die. Maar met taku ansani, tak me kan rekeren ja focus moro op a bevolking viering. Van mij snap ja toch, me vieren toe. Maar na moeite we meki. Isabo mes man on jaite van die opoja. Serieus? Maar dat aan a president, aan a regering. Maar ik zie niet zitten a corruptie in a kondre die zit ook mi brada. Asan dis mustapu. En vasan dis hoop toch de yoshi. Lukuja, laat je er is sabaka. Kweke lasi omesane lasi. Ja, geef een autori dat hier. Go te gue, vals go te kong, kweke gue. Ah, jong. Jong, ik ben takiere. Juist na de masambos kerema a volk toch. Na in de ma anu ala de sandate de. Maar luku sa istati dat de juist de masam luku de sani. En mi etaku ansani ere tak leku wakama tapastarati toch. No ja toch. Is dat ik even schoutu ori no is jouw waarde san nice king. Betrei beldes maar mek de kote ken pora is king. Serieus? 100%. Mina right met takinat kri met takija. If jouw waarde san no schoutu ori. Bijna na de man dat ben vertrouwen no figi san. Maar is dan helaas in de man dat anu. Dat wou kan aan mina ayuja. Ja, me begrijp. Mek de man tapa corruptie na kondre. De man pina volk tomsi man. A volk na bem chimbu luku wa kondre legi. Asan nego to ke fosan bego de kaswa bode. Ano tak na daar keren jas do me ka doing dit. A doing dit na tena tiade. Vijf na mensen tak je erger rieptje. Zo vijf na minister voor justitie no de. Amana no test me terminator amarat ne play. Maar ik vind dat ik maar streng no voor of niet. Manorat no aba ay fluku de man disi. Akan de soort minister gosu na je spol dape. Manorat no manga de masa de ondrama dape. Amano man de ina corrupt. De malai da kuya ni na gesproken hè. Maar de hina lai dape me no kori fa manorat jatok au mek moeite taweri. Asa no golek fa wani. Luku kwek dape kweke lasin de skoutu anu sambos karama a bevolking. Isabi toch? Enig sa madim si beta kip chinso, wam si betre beta kip chinso, na salak Willem Belfort. Ja? Amadat beta kip chinso. Tigri Barba. Mano tak manorat no bong. Wan manorat na mi politik party asdom dape. Mina abo piere, mina koriere, hatenira abo perja. A camera maf mina Isabi toch? Oh, dat namang mami sa tak ma beda abo dati dama abara. Dati dama abara. Okay. Mami voorzitter altijd met sa Ronnie Brunswijk teki big up yon, tenate yon, altijd mis na bakay. Isabita manorat omek moeite sa waniere, mano manga de mandisi. Da solutie go tak ay a minister dis is slap, a minister dis no ma do next. Isabita ala soort uitspraak de mij do. Ja. Menem, wat laatste actie kan de sensu dagron tapu alenge kasrana. Ja. Soleil sai kontranga soleil sai konsafri. Ja. Soleil skondre sungu soleil sa ne sungu. Ja. Maar den dei disi. A hogri. Mi actie wa man di Johnson de amata krere no actie mi don sani. Ana schuld voor a regering. Ja. Meki de jari e sungu, nanga de passi e sungu. Nanga sansa be de before. A regering disi if him di de warai voor
a watra probleem, a alle watra probleem. Sang ode arai menem. Wel, luku ja, een mooi vraag gesteld me ja. En haar regering dat in beka kondre sungu. Ten asan dis bedekba. Ja, maar moet bouwen. Maar luku ja, no lek van de majas don toch. Dat de man bigi roko tap de sand, de rio reren kring de gotro nanga de sandati. Wat de man vindt dat kan voor regering sa best no do next. Allemaal zei ze, luku dadelijk daar regering die zich moet baka. Na sen sa wo vind baka. Adis na natuur kosrefi. Dis mine nema a regering die stak, regering die ne do next alleen. Ja, ik kan het. Mi ben luku TV. Ja. Nationale televisie voor Senang, STVS. Ja. Dan missie de man kon Pokline. Pokline. Ja. Dat de man kriwan petit. Ja. We visie plastic batera nanga plastic. Maar dat na bevolking. Ades mij na kondre moest op na de sandat. In elkaar drinken we soft of iedereen was aan die vrienden go na gotro. Aan elkaar toch. Omdat rikers no jami barada. Even rikers be ja bepalen aan de bof. Saluku di mata wa mandi wa wagi. Amanya tak bata pa ma vrienden baki. Us don jala we barja mata kano kami barada. Ala de sandat te chafa stoppen kon. Luku ja here water kan face be ja water we wakaja talenko. Anara keren di siere. Ara keren di simus uroko tranga tape man. Ara keren di abafwoud. In elk geval mi breedte dat die taki dat u corrigera man. Ja. Zo hoort het, zo moet het. Dek you krabasi ano sheng Masa pemba ano sheng Begadoti ano sheng Na tampum fui ala Anara keren di si. Oké. Want om er keren sta so sera na besong ook ba. No na kurutori kan tude. Je verstaan? Ja. Dus ala fasi mi beriti taki kote kwa interview tin soja. Ja. Maar mek argeren ja mek dama uro kop tin somoro. Mek dama uro ko moro strak. En manora teki bigo mai uro kete. In uro ko ina oso peide da paso ina da pe uro ko tapeng. Isabito. Next ne kwa kren ja luku fo kilo go to lasi. De mata ko so o te go to. En tanga no ja kren ja so no amano soroto. No baka ere ko klasi baka. Ko de ela kan ausref sra na man. We kira follow ka follow ke pina. Me ka follow ka bem chi betreno, me ka la sang op chi betreno. Ma a korupsi ja dem tape na kondre, na dat foka kondre op. Mek dem tapa nga furu. Im no kai ki so dat dat je so da e fu da pete. Ano kanta ko kira follow tok me barada ko de ela kyong. De onderwijzers, de man nak anukam en makar, Ja. de man takere no. Ala de bond kong, de man go vorm one block. En adjesa sandat roko. Aurokoya, onda lukuno, desma dati tok, de leerkrachten tok, na de verpleegkundig tok, en bij de regering altijd botak die de jong. Onda dat desma dat ik doe amoro boroko, onda tim guascoro, im guascoro vilero ata vitro asanina maatschappij. Zo is dat. Isiki igwa atoso, ja dat trafa no do dat pe fuye pitu, desma dat me mekis wan bomoni, voor de leerkrachten dat pe tok. Mi snapa den bakare, want adisa mo de kostara, mi eko life bakatap den. De verpleegkundig, desma dat ook toe me snapa de baka, omdat dat desma dat te vira doengi. Tego atoso, tego luko de euroko sa desma dat te doet ook. De stak ai, desma di sa euroko. Maar de ne, kisa amoni sa dem kisi. Sawa ti dusu, sawa ai ti dusu. Ate sau de jay no ma do next, nanga de moni dati. O me moni de mai teki, mek de gidesma dat amon, fa de le karakter mi hoop tak. Alasan go bon en die desma ko istak alasan de toch. Ja. Maar toch desma do de tevreden te want amoni shoki. A shoki me barada. Een laatste sansambo actie. Ja. De penitentiaire ambtenaren, de man zei Luku strafman. Ja. De man betis one piece grong voor Lanti Ja. in 1960 zoveel. Ja. Daar regeren Santoki Brunswijk. De man tek one piece van grond dat gisma kusma go bouw oso. Dat de ambtenaren, de cipier, de kastrati, de man kokrutu, takanokang, vijf venatori dat is. Dat pena boma aben. Ja. Dat pena boma aben. Discipline next even dape. Dat pena boma aben. De manom konanga de sandata disinanga dati. Dat pena ateren dape tok, apis dape tok. Apis dape tok. Na boma ap dape. Mek de malibis ma yung. Lukusa de madu tradenga to smaja. Go nakala de sma oso boroko. Afbonso. Wasra na maere wiswa idere ko was mandanga bigi gong fusang wa uso pedes mam tawam ci on the dag de go danga bigi go nak oso boroko asali bija ko makalag no aso sra na ko makalag no
Dit is mijn eerste interview waar mensen met begin tegen maar op de dag dat ik me kom op fire en me nodig aan meneer Disbaka trade van interview me baka. Dan me kan fire me me voor nou. Want als ik alweer is maar de nou in akondre ja. Dat men hem bewan takti dan gaan. Grata niet meer. Ja, Grata niet hè? ja, lobby. Mijn cameraman had me al eruit gegooid, maar heeft me weer erin gebracht. U hoort het, de mannen van de straat die het voelen. Het zijn deze mannen die als eerste de klappen voelen van het strakker aantrekken van de broekriem. Hè? En zij geven hun mening. Ze tellen ook mee. Ze stemmen ook. Ze hebben ook een mening. En we luisteren natuurlijk naar hun mening. Ik denk dat de gemoederen een beetje verhit raken. Want we hebben toe Maegwa Wakaja en dat is niet de bedoeling. Dus we gaan u bedanken voor nu. En we zeggen tot de volgende keer. Tot straks. Dag. De DNA-leden. Laat ze allemaal terugdraaien. Maar niks heeft Chand goed gedaan. Nou, enige boes aan Chand doet, na 130 doezoen drapen. Maar niemand praat erover. Nou, de DNA-leden net, over 130 doezoen. Awam desam drapen van de rechterlijke macht. Niemand praat erover. Ik vind het geweldig dat u erover praat, want er moet over gepraat worden. Luister naar zelf, de DNA-leden praten niet erover. Maar ze praten over andere rotzooi. Dezezelfde Rusland. Wie heeft daar verkocht? Prokopondo. Oh, ja. Die stam. Hoeveel geld heeft hij niet gehad van Goldmine? Hey, niemand mag gaan. Laat die mensen hun geschiedenis teruggaan. Dan gaan ze erover praten. Dan ga je zien. Maar die 130, die bedoelt de gelden van de DNA-leden die na... Die gelden, alle gelden moeten ze terug. Maar hoeveel volgens u mevrouw, wat is terecht? Om een money wat DNA-lid zo ja, nee, ja, om en niet. 7 doezoen? Ja, 7000. Ik gewoon ambtenaren. 7 doezoen, 8 doezoen, 9 doezoen. Schoonmaakster, ik is 6000. Dan no een papier money no pay. Laat die mensen, laat ze mijn money openbreken. Maar ze... Ik heb niks tegen de NDP. Ik heb niks tegen de regering. Maar ik zeg, je moet die mensen geven wat die mensen nodig hebben. Maar 7000 is toch wel een beetje te weinig, mevrouw? Ja, de ambtenaar verdient 7000. Een bureauambtenaar 7000, 8000. Een schoonmaakster verdient 6000, 7000. Dat is mijn paaier huishuur. Dat is mijn paaier wat er nog in van je. En we hebben jou aan mij als bij jou. Oké. Ja. Andere DNA-leden die daar zitten. Anderen hebben zelf bedrijven, zitten zelf in NV. Ja. Daar Aportiwang en Wakka. Je moet kijken hoe die mensen lopen op straat. De Wakka schrijft helemaal Wakka, want die want Tamara. Na chikungunya. No was chikungunya. Als aan malaria, dan maak ik een mooi woord chikungunya. Bent u het eens met die mevrouw, meneer? Ja, ik ben niet bereid, gewoon zo politieke ben ik die. Nee, ik wil geen uitspraak doen. Ik woon in Nederland dus. Oké. En heer, wat vindt u van wat die mevrouw gezegd heeft? Ik heb geen commentaar. Nee, u vindt het goed zo? Ik heb geen commentaar. Dat is duidelijk. U waarschijnlijk, heer. Mag ik proberen om bij u uit te lokken een uitspraak over wat mevrouw gezegd heeft? Want ze heeft hele rake dingen gezegd, hè? Ja, maar ik weet niet eens waarover het gaat. Nou, ze heeft het in ieder geval over het feit dat het in Suriname niet kan dat de ene zo weinig verdient en de andere zoveel. DNA-leden krijgen 130.000 SED in de maand en de onderwijzers die krijgen 10.000 en 7.000 en 15.000. Ze vindt het ongelijk. Ja, wat moet ik zeggen? Wat vindt u ervan? Het is niet iets van vandaag. Het is niet iets... Nog eens, mag ik? Pardon, neemt u me niet kwalijk. Meneer, 1 seconde. 1 minuutje hoor, 1 seconde. Cameraman, heb ik beeld? U heeft net een hele belangrijke uitspraak gedaan. Wat was die uitspraak? De beste... Politici in Suriname zijn de ongeletterde burgers. Waarom zegt u dat? Omdat ze niet weten waarover ze het hebben. Oké. Maar we weten dat een hele grote percentage van het volk ongeletterd is. Dat is vanaf mevrouw Marie Levens zo gezegd. En dat gaat door. Daar Bananenrepubliek, Tori. Maar hoe noem je Suriname nu? Weet u, zal ik u even zeggen. We zijn al jaren een land in ontwikkeling. Wat de huidige regering moest doen bij haar intrede
is de salarissen van de DNA-leden terugroepen. Dat zegt die mevrouw hier ook. Dat is het eerste wat ze moeten doen. En ze hebben ook toegestemd met de verhoging. Oké. En rekening houden met de inkomen van de bevolking is ontoelaatbaar. Dank u wel. Wij moeten niet alleen aan onszelf denken, we moeten ook aan de sociaal zwakkeren denken. Oké. Maar Surinamers zijn gewoon geneigd eigenlijk om bepaalde uitspraken te doen waarover ze geen ene kaas van hebben gegeten. Zeg iets dat eigenlijk toegankelijk is. Oké. Weet u, het is en blijft ons Suriname. Ja. Ik woon al 3 jaar nu in Suriname. Maar ik heb Suriname nooit zo gekend zoals Suriname nu is. Echt. Suriname is niet veranderd, maar de bevolking is veranderd. Iedereen is hyper agressief. Je moet op je woorden letten om niet in problemen te komen. Terwijl Suriname een pracht van het land is. Onze lieve Heer heeft Suriname gezegend, maar vergeten het volk te zegenen. Dat zijn nogal wat uitspraken. Dank u wel. En ik wens u een mooie dag toe. U bent meneer? Mijn naam is Sultan. Meneer Sultan, dank u wel hoor. En een mooie dag. Ik ben met vakantie hier. Maar als het tijd is om te vertrekken, dan stel ik het steeds uit. Ik hou te veel Van het land. Geweldig. Ik ook. Ja. Weet u, er zijn mensen die in Nederland wonen, die vanwege financiële aspecten eigenlijk daar blijven. Maar als je daar gewerkt hebt, je bent gepensioneerd, dan heb je daar niks meer te zoeken. Nee. Want je bent en blijft een zwartje daar. Ja, dat is waar. En dan ben ik liever een zwartje in mijn eigen land. Dank u wel. Dag hoor. Mooie dag hoor. Dank u. Dag. Dag. Cameraman, mogen we iets dichterbij? Mag meneer iets dichterbij in beeld? Kijkers. Niet veel zeggen. Niet het vele is goed, maar het goede is veel. In ieder geval... Ik praat veel, behalve wanneer er camera en mic is. Oh, oké. Want men is rancuneus in dit land. Die is vast aan dit babbelen. Maar Culturo TV doet niet mee met de rancune. Ja, u niet. Dank u wel. Maar de gasten die aangehaald worden, die zijn het. Ja. Oh ja, ik begrijp wat u bedoelt. Maar goed. Wat ik wilde zeggen, ik heb niet veel te zeggen, want ik weet niet eens waarover het onderwerp gaat. Ik hoor een beetje hier, ik hoor een beetje daar. En... Nou, zal ik... goed, laat mij een algemene vraag stellen, welke ik aan iedereen gesteld heb. De regering Rusland, dank u wel. Die zit er al bijkans een jaar. En mensen zijn gauw geneigd om de fouten of de dingen die niet goed gaan toe te schrijven aan die regering nu al. Vindt u dat terecht? En vindt u dat... Kijk, enigszins wel, enigszins niet. Want ze zijn een heleboel rommel komen aantreffen. Alleen, die mevrouw Simons geef ik het voordeel van de twijfel. Oké. Alleen haar. Alleen haar? Ja. Tuurlijk. Dus haar ministeriële verhouding... Nee, die anderen hebben toch ook al lang gezeten. Ze stammen toch ook af van heel lang in het verleden. Ja. Dus daarom. Bent u niet een beetje te streng voor de anderen? Ja, wat noemt u streng? Wat noemt u streng? Hebt u hoop dat het goed komt? Als ik geen hoop had, zat ik niet meer in Suriname. Dank u wel. Dank u wel. Echt? Ik ben ook al lang bezig met Suriname. Oké. Ik heb heel veel zien komen en gaan. En het verandert toch niet echt. Maar nogmaals, niet snel genoeg. Dat is ook een van die punten. Ja. Nee, maar ik geef mevrouw Simons het voordeel van de twijfel nog. Ik ga u bedanken. Ja, want een jaar is toch niet echt. Ja. Nou, u bent meneer... Acton. Meneer Acton, dank u wel. En ik wens u natuurlijk alleen maar goeds. Dat heb ik ook altijd voor Suriname gewenst en gehoopt. Laten we hopen dat het... Daarom heb ik ook mijn eigen visie voor een regeringsvorm die Suriname
toch vooruit kan helpen en brengen. Mooi. Maar dat ga ik ga me daarover niet uit. Ik wilde dat wel net van u weten. Nee, ik ga het niet zeggen. Ik hoop dat ik een volgende keer weer naar u toe Ja, mag maar komen. zonder camera en zonder Oké, mic. dan mag u me helemaal... Dan kan ik het u zeggen, ja. Abo, afgesproken. Dank u, dank u. Ja. Kijkers, goedendag meneer. Goedemorgen meneer. Faigo, Aigo wawang. mooi zo. Je koiri? Ano koiri, me luka libi. Je luka Libi? Ja. Fa Libi go? A libi de 50% om 50%. 50-50. 50-50 ja. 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 Maar ik moet een roko of je gua roko? Nee, mi nou een gepensioneerde. Oh, gepensioneerde 5 en een kondre draai no de. A kondre draai half. 50%, 50%. Is een veilige route, half, 50. Ja toch? Ja. Maar ik bedoel dat het idee in een nationale assemblee, de man probeert voor pakken corruptie aan in een kondre. De man bepaalt of Masra Boronto naar Masra Noor Mohammed. De man stelde me in staat van beschuldiging, om een lang verhaal kort te maken. 5 tori, dat is nog een boontori? Wel, als aan dat de man met wetten toch? Ja. Corruptiewetten, ja, trawetten, dat de man bepaalt naar DNA. Adena no, dat je gewoon naar rechtelijk komt, dat hij beslist, if not true of not true. Je snapt het toch? Dus mij, een burger, zijn go stem. Ja, juist. Dus dan moet arki de man voor openbare ministerie, dat hij beslist. Maar rechtelijk macht dat aan hebben mooi, dan gaat DNA. De mooie waar de man schrijft van, een brief of zo. Maar de man tak niet, als een nego. Je begrijpt toch? Ja. Dus dat onmogelijk zijn de man beslist. Ja, de man wordt het aan gescheiden. Gescheiden, ja. Moeilijk wordt het dat trias politica, no? Ja, trias politica, ja. Maar je vindt dat je volgens de wet zomaar fouten moet je straffen? Sma fout moet straffen, ja. Oké. Isabi. Ja. Luko de man sutu wanneer mi dape, wolfjager. Toch? Wolfjager? Ja, wolfjager. Martinez, nanga dijkstil. Oh ja. Ja, no. Als aan dat de charwan zo twijfel toe toch. Mine beschuldigd. Miano openbaar of DNA. Maar mi vindt dat de man moet of als aan dat true. Wanneer je gaat, als je het man sambui. De man tak de man beboei de man zoet de man terug. Dat zijn sananga de skoutu. Die kiri. Isabito. De man de man asan kon een visrechter of advocaat of zo. Ja, dus dat we lukken toch. We ongeluk leeft maar we lukken toch. Staan aan naar resultaat. Meer de officier tak ja, de scoutum kiezen van mij 10 maanden of wat. Zwakkie straf toch. Maar de toeman de dekba. Isabita. Maar dat is na moro. Lekwa 5 tage. Je boeia dat je zoetama. En dat no mag. Nee. Dat no mag toch. Ano lukobon. Want die of tamara, akande you of akande mi. Ja, Pieter. Maar motegi grantani die we want kan nu even ja. Mina wolfjager. Oh, je nou wolfjager toe. Abu meneer wolfjager grantani hè? Ja, Yusref toe. Grantani. Velukatori. Mooi zo. Goed. Kijkers en luisteraars van Cultuur TV Internationaal. Ik ga u bedanken voor het willen kijken en luisteren naar deze editie van Cultuur op pad. We hebben gepraat met een paar mensen om te polsen hoe men vindt dat het vooralsnog gaat in Suriname. Onder leiding van mevrouw Jennifer Geerling-Simons en meneer Rusland. U heeft het zelf gehoord. Wij zijn benieuwd naar wat de uitspraak zal zijn aangaande meneer Bronto en meneer Noor Mohammed en anderen. Maar misschien is het daadwerkelijk heel goed
dat de eerste stappen zijn gezet om corruptie in dit land op het hoogste niveau aan te pakken. Nogmaals bedankt en met dank aan mijn cameraman meneer Pleit. Dank u wel. Nieuwe cameraman, kijkers. En hij vindt het fantastisch, zegt hij. Dank u wel en met dank aan de techniek in Amsterdam. Tot de volgende keer. Dag. Wil jij werken in de zorg? Aina Zorg staat voor persoonlijke zorg zoals het hoort. Ben je maatschappelijk betrokken? Heb je empathie en een goed luisterend oor? Neem dan snel contact met ons op. Voor meer informatie bezoek onze site ainazorg.nl met AI en A. Dan maken we snel een afspraak. Zylecare is natuurlijke selfcare, geïnspireerd op de rijke kruidenkennis uit onder andere Suriname. Voor vrouwen die willen herstellen, ontspannen en in balans komen in elke fase van het vrouw zijn. Of je nu net bent bevallen, je cyclus wilt ondersteunen of gewoon goed voor jezelf wilt zorgen. Zylecare is er voor jou. Onze pure kokosolie is perfect voor de tere babyhuid en de verzorging van moeders. Onze theesoorten en vaginale stoomkruiden brengen rust, reiniging en herstel. Gun het jezelf. Of geef het liefdevol cadeau aan iemand die het verdient. Zylecare. Pure aandacht met de kracht van de natuur. Bezoek onze website op www.zyla.care en volg ons op Instagram en Facebook. Kleding moet niet mooi zijn op een hanger, maar goed voelen aan jou. Of je nu een pak zoekt voor je werk, iets casuals voor het weekend of een sportieve outfit voor elke dag. Bij het Broekenpaleis vind je meer dan broeken. Complete outfits in grote en lange maten. Met kwaliteit die gewoon lekker zit. Liever eerst rustig thuis kijken? In onze webshop vind je dezelfde keuze. Overzichtelijk, op maat en lengte. In de winkel helpen we je graag persoonlijk. Met eerlijk advies en zonder haast. Want niet jij moet de kleding passen. De kleding moet jou passen. Voel je welkom voor persoonlijk advies. De koffie staat klaar. Of shop op je gemak via hetbroekenpaleis.nl. Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. www.uturu.com for the generation